Hallo beste kijkers, welkom bij u. Dit zijn de hoofdpunten van 7 juli 2013. Dit is een insectenvraag. President Obama's derde kind. Wereldrecord trampolines. Er heerst een beleid etende insectenvraag boven België. In streken als Uitdagen en Vaaldeke zijn er al meer dan 5 verschillende soorten ontdekt. De insecten komen af op de geur van mensenhuid. Dus de 6 buitenarmen en buitenbenen zijn ze niet meer nodig hebben. Prins Philippe verraste vanmorgen die half België mij op een persconferentie zei dat hij 2 kinderen had geadopteerd. Naast zijn 4 kinderen, Elisabeth, Gabriel, Emmanuel en Eleonore, heeft hij nu 2 kleine meisjes bij, Ilana en Amy. Er zijn meer en meer zwerfkatten in België. Overal liggen dode katten op de wegen of kleine kittens in dozen langs de kanten. De politie krijgt massaal veel oproepen binnen uit wijken waar de katten overal in tuinen rondlopen. Gaia werd aan een zwerfkattenproject. De nieuwe president van Amerika, Barack Obama, verkondigde gisteren in het blijde nieuws dat zijn vrouw in verwachting is van hun derde kindje. De baby zal geboren worden in februari volgend jaar. De eeuwenlange ruzie tussen Paris Hilton en Lindsay Lohan bereikte vanmorgen zijn toppunt toen onze reporter een verslag maakte over de rellen van gisteren. Je zou niet denken dat er gisteren rellen zijn geweest. De rust is compleet teruggekeerd. Why did you fight me? I hate you, bitch! I hate you! En dan nu sport met Nicky. Welkom in onze studio. Dank u. Het wereldrecord van trampolineslingen is verbroken en onze verslaggever heeft er een verslag van gemaakt. Hun conditie is in topvorm, want ze bereiden dit al jaren voor. Het wereldrecord trampolinesvingen is bijna verbroken. De 2 meisjes zijn al 25 uur aan het springen en het huidige record is 26 uur. Dus we moeten nog een klein beetje... Lance Armstrong stopt met wielrennen omdat zijn favoriete fiets kapot is. Hij wil zich nu verdiepen in het maken van fietsen, zodat hij zijn eigen fiets kan herstellen. Top Aagje van Wollehem met turnen. Aagje heeft deze middag haar knie gescheurd omdat ze een sprong moest doen van haar coach die ze nog nooit eerder had gedaan. Nu staat ze een zeer zware revalidatie te doen. Het wereldberoemde tiener-idool Justin Bieber heeft zich geuit als homo. Justin Bieber, die onder meer bekend is van zijn liedjes Baby en One Less Lonely Girl, kwetste heel wat meisjes en is half te populair geworden. In Engeland is het langste model ter wereld ontdekt. De Amazone verbaast heel wat mensen met haar 2 meter en 7 centimeter. Duizenden mensen zijn opgericht door een dubbelganger van Lady Gaga. Mensen betalen veel geld voor een optreden en nadien dat Lady Gaga niet op. Nu blijkt dat het om een dubbelganger gaat. De politie probeert de dame op te sporen. Het onderzoek blijkt dat meer en meer jongeren sms'en op de meest ongepaste momenten. Onze verslaggever maakt een verslag. Kijkt u zelf maar even. We zitten nu in een begrafenis en we kijken hoe de jongeren reageren. Oh, ja, dat vind ik dus ongepast. Dit was niet. En je ogen naar het stedenbericht met